van onreizige darmen naar bliere darmen. Want ja, hij je wel eens wisselende onlasting of een opblazen buik of een les van winderigheid, het kan samen. Voor soort mensen men dit dijstige klachten. En die klachten, die soms zo volle invloed hebben dat ze in jouw leven misschien een beetje in de macht krijgen. En wat kiest er eigenlijk aan? Daar zullen jullie in peteer met Aukje Lut, want ze is voedingdeskundige, maar ook darmdeskundige van de blije darm. Kun je met je, Aukje? Ja, kun je met je? Ja, eerst in kwart. Aukje Lut. Waar is dat? Ja, dat ben ik. Ja. Ja, ik ben Aukje Lut. Ik ben 42 jaar. Ik ben getrouwd. Maar je bent echt voedingsdeskundige? Ik ben voedingsdeskundige, ja. Waarom ben je voedingsdeskundige geworden, Aukje? Nou, ik ga zelf al van dat ik liedjes famke weer altijd al last van de buik gewoon. En weer meer buurs dus die dat hier. En er is eigenlijk pas de laatste jaren bij de duidelijkheid komen wat er nou precies aan de hand weer. En dan blijkt dat bij de eigen band en bij de man speelt het echt van alles. Dus ik ben daar ik wil er volle meer kennis door hebben. Dus ik ga daar een opleiding in doen. En inmiddels ben ik zo volle hier verder. Ik denk van ik ga een protte ervaring, ik ga een protte kennis. En dat wil ik eigenlijk delen met oren. Ja, je bent een voedingsdeskundige, maar ik darmdeskundige. Zit er verschil in? Ja. Nou, een darmdeskundige, dat is een specialisatie binnen de voedingsdeskundigheid. Dus ik ga eerst de opleiding doen tot voedingsdeskundige en daarna de specialisatie darmtherapie. Dus dan richt je wat meer op de darmen en de problemen die daar binnen. Ja, en dat is eigenlijk problematiek van sommige mensen natuurlijk. Ja. Hè? Ja. Want daardoor kun je soms echt lekker in je vel zitten. Hagelen, neem maar op. Ja. Maar, en het is de blije darm. Ja. Daar ben je ook van. En waarom nou de naam blije darm? Dat is eigenlijk gewoon zo ontstaan. Ik begin wat mij te denken van ik wil een eigen bedrijf. Wat voor naam komt er dan bij? En ik denk darmen is vaak wat, het had wat een taboe. Hè? Meesten praten er net makkelijk over aan het probleem. En ik denk, maak een beetje luchtig bij jou. Ik denk, meesten willen graag wel lekker in hun vel zitten. En lekkere darmen haar. Ik denk, een blierde darm. Ja. Ja, want als je een blierde darm had, dan zit je lekker in je vel. Lekker in je vel, ja. Het had volle meer invloed op die hele wezen, in die geest en die lichaam. Daar kom ik steeds meer onderzoeken naar voren. Wat dat de darmmicrobioom, dus al die bacteriën en gisten en al die lietse stofjes die in die darmen zitten, wat dat eigenlijk doet met de rest van die lief en die geest. En dat had volle meer invloed op meestal wat je tocht had. Oké. En stel voor dat de meesten dan les had van een buik of oording, darmen, dan komen ze bij jou. Ja. En wat gebeurt er? Ga je dan eerst een gesprek met hen van hoe is het is in eerste instantie een gesprek om te jaren of ze überhaupt bij mij een goed adres binnen. Want dat natuurlijk te volle medische dingen binnen. Want ik denk van er is meer aan de hand. Zal ik ze eerst naar een arts sturen, want ik ben geen arts. Je bent een arts, je bent gewoon deskundige. Je kan meestal wel op voedingswijze, patroon misschien wijzen. Ja. Maar medicijn mag je net voorstellen. Nee, maar het is wel natuurlijk op meeste medicijn beroeken. Dan zie ik wel uit van wat is de interactie met die medicijn, met de klachten die ze hebben. En wat had eventueel de voeding daar aan te bieden. Dus dan geef ik een gesprek als ze dan besluiten bij mij te komen. En dan hebben we een intake. En daar neem ik dan helemaal terug van wat is hun voedingspatroon, hoe is de ontspanning, hoe is het sliepen. Dat is natuurlijk een heel pakket wat er... Had sliepen er mee te staan? Ja, sliepen had er echt mee te staan. Ja. Als je net goed slipst, dan feelst je echt net goed. En dat missliepen kan echt komen door een verkeerd darmmicrobioom. Dus het had allemaal elkaar te matchen. Dus het is net alleen nog van, ik pak dit in een stukje en de rest, dat maakt ze zelf maar uitziekje. Oké, dus eigenlijk ben die darm eigenlijk een heel wichtig instrument van het lichaam, hou ik het erop. Ja. En dan ga ik dus zien van hoe eten de meesten, wat krijgen ze binnen, gaan ze te kwatten om bepaalde stoffen, kunnen we daar wat aan doen. Hoe zie je dat dan, had de meesten te kwatten aan? Door middel van een de meesten moeten dan een voedingsdagboek bijhouden. En daar ga ik dan het systeem vorm dat de zien van bij daar om dat te kwatten in gaan zitten meer vezels bijvoorbeeld of bij er bepaalde vitamine waar ze te kwatten aan gaan en zodat verbonden houden kunnen met de klachten waarbij ze te komen. Ja, en dan is het eigenlijk een soort puzzeltje voor jou van zoals zij daar komen op uit en dit moet er gebeuren bijvoorbeeld. Ja, en dan komen ze daarna dan een aantal keer weer om. Dan gaan we doelen opstellen en jou ook adviezen. En dan kunnen meesten daarmee aan de slag. En dan zorg ik ze nou wel daarna geregeld. Omdat verhoringen is lastig. Meesten vinden het vaak lastig om verhoringen vast te houden. Dus als ik ze dan één keer zorgen en daarna zit van succes, dit mag het waan. Ja, dan lukt het heel vaak net. Dus juist als ze dan geregeld en waarom komen, dan kan je het er nou weer even nog van waar is het aan. Waarom lukt iets wel, waarom lukt iets net en hoe kunnen we dat verhoren?
En dan krijgt helemaal dat steuntje in de rug wat ze nodig hebben om bepaalde verhoringen toe te passen. Ja, want vooral denk ik het voedingspatroon. Dat is natuurlijk heel moeilijk om dat te veranderen voor sommige mensen. Ja. En mensen vinden het vaak echt net leuk als je bepaald bent binnen om bepaalde dingen. En mensen vinden het soms moeilijk om te jaren. Van ja, dan maak ik iets net. Ik vind het zo lekker. En terwijl het eigenlijk helemaal net goed is van hun lief. Dat is wel moeilijk om die knop om te zetten natuurlijk. Ja. Kun je hun direct besteunen dat ze die knop omzetten maar dan wat? Ja, dus je mensen maar het wel zelf dwan. Dus ik kan ze net bij de hand nemen en dwingen om bepaalde verhoringen te dwan. Dus als ze net willen, dan houdt het wel op. Ja. Ze moeten wel willen, maar ik ken ze wel natuurlijk maar in gesprek gaan van wat had je aan het zien en hoe hebben we daarmee aan de slag? Om die verhoringen toch, mijn liedste stapjes, dit is net in één keer dat ik zei van, doe maar dit voor je en dat en dat en dat en dat. Ik denk van dat lukt net. Maar liedste stapjes en dat iets werkt, dan hebben we gezegd, nou dan pakken we dit erbij. En dat goed werkt, pakken we dat erbij. Ja, want het lichaam moet natuurlijk ook wennen om het patroon van het eten voor te denken. En ze zeiden het wordt een jelly tot een jaar van dat bepaalde verhoringen helemaal die eigen makken binnen. Dus het is een lang traject en de protemeesters beseffen dat ik net zag. Hoeveel mensen ga je blierd maken met blierde darmen? Nou, het bedrijf begint nog correct, dus het is nog helemaal in de opstartfase. Dus ik ga wel, voordat ik officieel bezig ben, ik wel. Meestal staat tussen neus en lippen trouw wel helpen, maar het is nou sinds kwart dat het echt helemaal officieel een bedrijf is. Dus dat, dus in die zin binnen een aantal nou net heel grut. Eerlijk in wijze. Nee. Maar wat komt nou het meeste voor dan bij zulke mensen die last hebben van hun darms? Nou, het opgeblazen gevoel komt protte voor. En dat het naar de wc ging net helemaal lekker gaat. Dat het of te bot vast zit of het erin te makkelijk trok. En daarvoor is het dus eventueel altijd een bij jou komen. Ja. Had er nou luisteren bij me en denk van, dit is misschien wel iets van mij. Gewoon vrijblijvend gesprek, kennen het eigenlijk of hoe zit het al? Ja, nou mensen kennen sowieso gewoon eerst contact opnemen via gewoon me bellen. Of via het formulier op de website. En dan geven we eerst gewoon telefonisch in gesprek van wat is er aan de hand en ken ik wat voor jou betekenen. En waar kun je dan aan op de website de blije darm? Ja, de blijedarm.nl. En daar staan alle gegevens op. Ja, telefoonnummer, een contactformulier. En daar vind je ook alle informatie hoe ik ben en hoe ik werk in. Ja, want ze weten in ieder geval dat ze op een homepagina komen, dan komen ze al een verhaaltje hoe joodje in. Ja. Dus ze weten in ieder geval eigenlijk al dat mijn laatste termijntje had. Dus dan bent het van jou net vreemd meer. Nee. Dat is echt een voordeel. Ja. Ik wens jou een heel veel succes daar met het nieuwe bedrijf de Blijdarm. Nou, dankjewel. Ik hoop dat je heel veel mensen helpen kunnen met hun probleem. Want ja, daar ben ik meestal denk van, eerst voor wat voor mij is net voor mij, neem maar op maar gewoon. Gewoon bel je. Gewoon bel je. Er is in een heel geval net de beste wat te doen. Nou, ja. tegen dank en succes met alles. Dank u wel.